Shower never, and now we're there. You are my love, you are my love, and I'll never ever ever be a bra. Ik heb vandaag leren fietsen. Ja? Wat ga je nu voor me doen? Fietsen? Oké, doe dat. Baby, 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 no. Like baby, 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 no. Such a girl with me and mine. All for you and us to get together. And I was can't believe that this together. I'm gonna get you and I lose you. And I'm staying the same. Never chance, and I say with me, I was shit for phony, big me for struggling, and going down, down, down. You never scared, but it's not for love. You didn't want to like my baby, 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 no, like baby, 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 no, like baby, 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 oh, such a girl with me and mine. Go! Klaar! Trappen, trappen, trappen! Let op professional! Let op professional! Let je niet doen! Want ingeburgerd. Als echte Hollanders. Ja. Wie heeft je geleerd, Adrian? Is het leuk? Fietsen is leuk? Ja. Ja, je Het kan is het snel goed nu, geleerd, hè? Ja. Hoeveel minuutjes? 3 minuten. Ja, heel snel, hè? En Justin, heb jij gehuild de eerste keer? Nee. Ja. Een beetje. Nee, een beetje. Maar hij kan Maar er heel vandaag goed, niet, hè? hè? Nu kan hij goed fietsen. Ja. Wat vertel je tegen je vrienden? Je gaat nu met de fiets naar school? Ja. Vanaf wanneer? En wie is deze meneer? morgen. Deze meneer heeft alles gerepareerd. Wat is gebeurd met deze wielen? Que pasa que wielen aqui, senhor? Desde a last week. Vamos também com sol, vamos assim a fiets, vamos também com sol. Sim, nou, Curaçao também tem cura bicycle. Sim? Sim, den Hey. cura. Gaan jullie wonen op Curaçao? We kunnen niet Chasey zomaar laten. Wie?
kunnen niet JC zomaar laten, dus we gaan... Wie is Daisy? Wie is JC? Je weet toch wel, mijn vriend? Maar de mensen in de camera weten niet. Wie is JC? Vertel de mensen in de camera wie JC is. JC is een klasgenootje. En mijn beste vriend. Ik zing soms... Wat voor liedje zing je met hem? Misschien wil je voordoen bij de camera? Ja. Ja? Ga maar staan. Nee, laat hem zingen zo. Zo is Ja? het goed. Is dat goed. We waren 15 of 16. Iedereen wat krijgen money, hier is de vrije vlaggen. Alle waren krijgen money, hier is de vrije maggen. Alle vissen voer met die vissen voer. De money is een koer. Ik krijg lekker money als ik lekker rijk word. Money is een vlek. Ik kijk naar die money's, ik kijk naar die meisjes. Ik heb een man van mijn sling, mama lacht mijn reisje. Ik heb een nuffel moppen, nee, met mijn jassen even. En rekken nee, met mijn jassen in, mijn mama. Ik heb een money voor Silala. Ik heb een master voor 10 mama. Ik heb een telefoon, mijn mama 4 papa. Ik heb een money, te veel keer 4 zetten. Ik heb een money, voor te veel 4 mama. Ik heb een noorden van 2 zijn, maar het is ook goed, het is ook goed. Alles waarom net. Het is ook goed, het is al afgelopen. Goed zo, applaus. Entonces kita MS, tenemos letra. Anton, jij kan ook zingen? Zeg iets, zing iets. Zing iets voor opa. Doe niet zo... Wat kan je zingen heel goed? Oké. I know you. I know you can, sure never, and now we're there. You are my love, you are my love, and I'll never ever ever be a bra. I know you idol, stop the saying, I just cruise, I'm done saying. Standing off you, I pick it up. And every fall with them right in the first line. Now it's like, baby, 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 no. Like, baby, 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 no. Like, baby, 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 no. Such a girl with me in my mind. Up for you, and as we get together, and I was can't believe that this together. I'm gonna get you, and I lose you, and I'm stay in the chain, never dance right. And I say, excuse me, I was check my phone, and pick me for a dream. You're going down, down, down. He never scared, but he's not for love. You didn't want it like my baby, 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 no. Like, baby, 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 no. Like, baby, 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 oh. Such a girl with me in my mind, babe. It's not for Bo, lah. Anto kiro ala mama tong ding ikan tiga gigi. Minta coach ng tiki-tiki letra. Anto apa tama ti etap mo pa natin dari ba. Amita danseres. Iba tayo ba di? Si. Si. Dus rata-rata ito een petit cranky. Okay. Have a nice day.